IT Daily brengt vandaag 6 experts rond de tafel van bedrijven groot en klein om te praten over data. We gaan kijken naar waar die data precies moeten staan, hoe die ontsloten kunnen worden, ook van legacy systemen, en hoe bedrijven uiteindelijk meer waarde kunnen halen uit hun gegevens. De vraag rond AI is natuurlijk enorm en we kregen heel veel vragen van wij willen iets gaan doen met AI. Zeer divers, maar heel vaak vergeten bedrijven wat onderliggend aan AI vooraf gaat. Heel vaak horen we data is the new oil. Ik zie het eerder als data is the new soil. Het is uiteindelijk de grond die je hebt binnen jouw bedrijf, waaruit dat er heel veel ideeën kunnen ontpoppen waarvan AI één kan zijn. Maar om dat te kunnen doen, heb je wel dat fundament nodig waar die data verzameld wordt. De brug tussen data en business is eigenlijk de bestaansreden van Datashift als firma. Dat is echt onze sweet spot. En nu met de nieuwe AI-hype, dat zorgt natuurlijk voor tal van nieuwe mogelijkheden, maar ook voor tal van nieuwe uitdagingen. Want het speelveld van data wordt niet alleen diverser met ongestructureerde data, maar wordt eigenlijk ook veel groter in volume. Dus je moet veel grotere volumes aan data beheersbaar maken. Superleuke uitdaging, maar dat is wel iets dat we samen met de klant moeten overwinnen. Een zeer belangrijke dimensie voor het adoptie van de AI is dat het uiteindelijk betrouwbaar moet zijn en dat je ook uiteindelijk zeer goed moet kunnen opvolgen wat de verschillende versies van uw AI-modellen zijn. Dus het stuk governance is daar ook zeer, zeer relevant in. Wij geloven zeer sterk dat hybrid cloud uiteindelijk de standaard, de norm is, omdat klanten moeten nog altijd de vrijheid hebben om te kiezen waar ze hun data willen hosten. Bij Dell Technologies geloven we heel erg in data gravity, aangezien dat er toch de voorspelling is dat 75% van de data zal gegenereerd worden aan de edge. Stellen we ons de vraag of dat het mogelijk is of functioneel om al die data dan te gaan ingesten in bijvoorbeeld een hyperscaler. En we denken graag na over meer efficiëntere architecturen waar dat we die data queryen of waar ze staat. Of dan effectief de data die dan nodig is voor AI use cases gaan ingesten in een centraal data lakehouse, wat we dan doen met onze Dell Data Lake, om het zo te zeggen, waar we dan verder met onze Dell AI Factory eigenlijk alle AI use cases op kunnen loslaten. Hoe kan je het beste waarde halen uit data en AI? Wat we dan eigenlijk doen is kijken naar de bedrijfsapplicaties die een continue stroom van data genereren. En die data vormt de kernprocessen van een bedrijf. En die data die zorgt dan eigenlijk als de brandstof voor AI. En AI zal op zich ook nieuwe inzichten creëren en nieuwe automatisaties binnen bedrijfsprocessen. En zo krijg je eigenlijk een flywheel effect. Waar je rekening moet mee houden is dat de Business Data Cloud platform van SAP eigenlijk ervoor zorgt dat SAP en non-SAP data op een geharmoniseerde manier kan interageren met dataplatform vendors zoals de partnerships die we recentelijk hebben gehad met Snowflake, Databricks en Microsoft en Google BigQuery. Het is belangrijk sowieso voor bedrijven om hun data foundation goed te zetten. Dus daarvoor hebben wij ons AI data platform, omdat die data vaak op verschillende plaatsen zit. Dus verschillende soorten data, structured, unstructured data. Dus om heel gemakkelijk eigenlijk business value uit je data te krijgen door te consolideren, analyseren, AI toepassingen en apps op te kunnen bouwen. Wat heel belangrijk ook aan onze services, dat is easy to use. Dus het is ook een management service waarbij dat je eigenlijk eens je governance hebt gezet in de security, wordt dat eigenlijk altijd gerepliceerd en is het heel gemakkelijk om heel snel nieuwe use cases op het platform te brengen.